Lindenheuvel, dankjewel voor deze muzikale opening. Dankjewel dat je gehoor hebt gegeven om ons Graf Festival te willen openen. We zitten in de verbinding, zeker dit jaar, met het bevrijdingsfestival, wat we samen met de Driegeleense Harmonie gaan doen. We hebben de andere harmonie al hier op bezoek gehad en Geer, dank ervoor voor deze opening. Geachte aanwezigen, dankjewel voor aanwezig te zijn hier bij de opening bij het vierde Graf Festival. Nou, we hebben wel gebij van groot weer. Nou, dit hebben we in ieder geval, hebben we niks over te zeggen, we willen gewoon niks meer over horen vandaag. Warm over het allemaal. Dankjewel de standhouders om weer aanwezig te zijn, om hier in de Heemkundevereniging een gezellige dag van te gaan maken. En voor de bezoekers, kijk eens bij de standhouders, kijk ook binnen bij de maquettebouwers, is zeker aan te bevelen. Dankjewel man. Mag je ook weer, dankjewel. Ook dankjewel voor uw komst, wethouder Leo Geilen. Dankjewel dat de gemeente ons weer wilt ondersteunen. En dankjewel dat je ook weer hier wilt zijn. Altijd een afgevaardigde hier bij ons gehad. En de stellen weer ook als waardering naar de heemkunde toe hoge prijs. Wil ik even het woord geven naar de bezoekers. Dank Peter, ik heb de man niet metgenomen, ik hoef toch applaus krijgen. En natuurlijk is het gemeentebestuur Ger aanwezig op het Graf Festival. Zo'n festival voor de vierde keer. Zonder de vraag wie is er sprake van een traditie. Is dit nu al een traditioneel festival of niet, maar we maken dat gewoon ervan dat het een traditie begint te worden. De vierde keer het Graf Festival waar Geleen zich van zijn beste kant kan laten zien. En hoe ze kan zien wat er in Geleen allemaal te beleven is. En dat is enorm veel. En als ik hier het struitje afkijk, dan zie ik de chutterie met een stand staan die in augustus natuurlijk een groot feestweekend heeft met Bondschuttersfeest. Daarachter de Jonkheid, die hebben de meiden al staan en dat staat zo in de lucht net zo hoog wie de brandweerwagen daarachter over ook weer van die oude auto's kunnen genieten. En deze kant Geleense producten, wien, jam, beer. Nou ja, wat wil ze eigenlijk nog meer? Daar zie ik mijn jaar die in september ook een schoon bevrijdingsconcert geven samen met de jongens van Zittert in de Schouwburg. En natuurlijk, wie zal straks de harmonie van Lijntjeuvel samen met Sint-Cecilia van Oud-Geleen en Augustinus in de struim van de tijd. Een weekend na dat concert van de koren. Alles in het teken van 74 jaar bevrijding van Zittert-Geleen en ook van Geleen. Want daar zijn ze gelukkig binnengetrokken, of niet? Dat was het begoos. En dat allemaal in een belangrijk jaar voor de Heemkundevereniging, waarin er 40 jaar bestaat. En dat 40-jarig bestaan, beste lui, dat is bijzonder. Verenigingen hebben het steeds lastiger, maar bij de Heemkundevereniging zien we dat er veel leden zijn, veel enthousiaste lui zijn. En die proberen ook ons het verleden niet te laten vergeten. Want als ze het verleden niet kent, hebben ze ook geen toekomst. En daarom is een heemkundevereniging heel erg belangrijk. En het is schoon om te zien dat zoveel vrijwilligers zo actief mee bezig zijn. Hier in het gebouw met prachtige exposities. Vandaag ook nog de laatste dag de tijdreiziger van 50 jaar Pinkpop van Floris Kolvenbak. Dus zoveel schoon dingen in dat jubileumjaar. En dan is het fijn dat het Graf Festival vandaag ook nog van goed werk kunt genieten. Dan kunnen veel u deze kant op komen. Verwens je proficiat nogmaals met het jubileumjaar. Dat hebben we al gedaan met de Porsche. Maar dat zeggen we nu nog een keer. En ook alvast een heel schoon festival vandaag. En dat is bij deze geopend. Dat is toch applaus weer.